Jo, benieuwd van de bewoners hier van de Alma. Hoe krijg je van de morgen berichten jaren? Ja, ik ben vanmorgen op het werk dat een collega van mij onjoeg dat er wat gebeurt wie in Noordwoord. En het staat wanneer. En wat waren jouw eerste reacties? Nou, ook griezelig schrokken, want in zo'n hechte gemeenschap als Noordwoord verwacht je natuurlijk zoiets net. En dan is het altijd schokkend dat je dat jaren. Nee, dat is een ding wat zeker is. Het is nog tredje in Ierlien, grootschalig DNA-onderzoek. Ja, het is hier alweer pers en meesken. Ja, wisten dat we wel wend hier in Noordwoord? Nee, dat binnen we helemaal niet wend, omdat het altijd normaal en rustig en vreedzaam dorp is. Ja, het zit even op de kop. Koen je in de meesken? Nou, ik kon de meesten net persoonlijk, maar prima, je wijn is in het dorp zo hard en ik ken de meesten natuurlijk wel aan de boetekant. En ja, het liep mij altijd een normaal gezin aan de boetekant. Verder is niet op om te merken, een boerenbedrijf. Een boerenbedrijf en zat het meeste bij de meeste boerenbedrijven is het altijd hard werken en dat vond je volgens mij plak. Nou, wij kregen snel te jong de informatie van de recherche, van de politie. Ja, ik moet eerlijk zeggen, dan schrikt het enorm, want het is hier uit je eigen gemeente, in mijn geval ik nu hier uit mijn eigen dorp. Een verdachte, dus alleen nog maar een verdachte, het onderzoek moet nog plak vinden. Maar dat DNA-onderzoek, wat we hier hadden, dat had dus wel enorm zijn impact in onze omgeving, in onze regio. En dan komt er toch, zeg maar, vrij snel een verdachte naar voren. Dus voor mij weer het een schrik. Aan de andere kant wel een opluchting. Ja, maar het had toch maar eerst tredje hier dwars deze zaak. Tredje hier van spanning hield hij direct, als er iets is ergens, de spelen wordt, dan kwam direct de hele affaire, moordzaak Marianne Vaatster naar boven. En was zo'n graag worden dat een mogelijke dader pakt wordt. Nou, dat zit er dan ook uit naar dit grootscheepse DNA-onderzoek. En ja, we moeten natuurlijk nog afwachten hoe het nog al verder gaat. Maar het lijkt het wel dat de verdachte een dader is. Ja, en dan heb je zo'n dwarpje als Noordwoord, een vrijlieds dwarpje. Ja, als we binnen vanmorgen ik er in de West, bij de meesten houdt het een enorme impact. Ja, dat klopt. Maar het is wel dubbel. Hè? We hebben hier al naar taal leeft. En dan is het Safir, maar wat ik eigenlijk zeg is van, ja, eigenlijk is het heel gewoon. Hier uit je eigen dorp, dat je mee omgang bent, dat je met actief is, de familie, een gerespecteerde familie, actief in het kerk en maatschappelijk leven. Ja, en dan is die een van u. En dat komt heel hard aan. Zat dichtbij.